Een belofte nagekomen. Zij zal een zoon baren, en gij zult hem de naam Jezus geven, want hij zal zijn volk redden van hun zonde, Mattheüs 1 vers 21. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Het is geen wonder dat de Joden in de tijd van Jezus, die onder de onderdrukking van de Romeinse overheid leefden, zich afvroegen of God zijn belofte zou nakomen. Hij beloofde een verlosser te sturen die zonde zou vergeven en de glorie van Israël zou herstellen, Jesaja 1 vers 26, Jesaja 53 vers 12, Jesaja 61. God had een verlosser beloofd, maar ze hadden God 400 jaar lang niet meer horen spreken. Maar toen, op het juiste moment, kondigde de engel aan Jozef aan dat Maria een zoon zou baren die zijn volk zou redden van hun zonde, Mattheüs 1 vers 21. Ook al is het niet december, de maand van Kerstmis, laten we begrijpen dat alleen Kerstmis heeft bewezen dat God een God is die zijn belofte nakomt. Hij zei dat hij een verlosser zou sturen, en dat deed hij. Jouw zonden en de mijne vallen niet buiten het bereik van deze belofte. Voordat we de getuigenis in het artikel voortzetten, nodig ik de heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang op de prachtige familie van de oude, Kiesje, Battera Katsi te vergezellen en de volgende lofzang te zingen. Er is troost, in de Heer Jezus, er is een mooie troost, God geeft vrede en genezing geven. Er is een mooie troost. De huidige Indonesische voetbalcoach is Patrick Kluivert. Hij verving Shin Tae-yong die op 6 januari 2025 door PSSI werd ontslagen. Shin Tae-yong is een coach uit Zuid-Korea die sinds 2019 het Indonesische nationale team coacht. Hij werd aangesteld om het nationale team onder de 20 te coachen dat zich voorbereidde op het WK U20 in 2020. Buiten is er een wereldvoetbalwedstrijd gaande. Managers en coaches concentreren zich op het kopen en verkopen van spelers. Minister van Jeugd en Sport Dito zei dat alleen Ole Romani de eed van naturalisatie als Indonesisch staatsburger zal afleggen. De beëdiging vindt morgen plaats, op 8 februari 2025. Geen enkele spelers- of coachwissel garandeert dat hun team de wedstrijd zal winnen. Gods belofte is niet de belofte van voetballers en coaches, Gods belofte is een zuivere belofte, hij zal deze zeker vervullen. Laten we Jezus niet verspillen. Hij is de zekerheid van de rechtvaardige koning die door God is beloofd. Hij is de vredevorst, Jesaja 9 vers 5. Laten we op hem vertrouwen als een speciaal geschenk voor jou en mij. Hij heeft beloofd klaar te staan om onze zonden uit te wissen, van iedereen die gelooft. Amen. De inspiratie voor vandaag is, wij kunnen op hem vertrouwen, Jezus houdt zijn belofte. beri kesehatan.